Nou, en hier is dan de... Nou, we zitten op het Ketelmeer. Even kijken. We zijn in Urk. Goedemiddag. Heeft u een mooie boot? Nou, dit was altijd al een droom dat ik op dit schip even kon kijken. Nou. Ja, dat zijn allemaal ongekomen collega's. Ja. Achter mij zie je de zon in de zee zakken. De volgende keer. Harderwijk tot de volgende, zeggen we dan altijd. Nou, weg zijn we. Harderwijk was hartstikke leuk. Nou, varen de sluis uit en wij gaan de sluis in. Ze verzwaaien altijd heel vriendelijk. Iedereen die heeft altijd een... nou, ze hebben er zin in. Nou, en hier is dan de... Goeie vaart! Dank je! Uit Aalsmeer. Nou, wat leuk. Ja, die hadden jou even gecontact via de marifoon. Via de marifoon. Dat is helemaal leuk. Frion. Ja, de Frion. En die gaan komen uit Aalsmeer. Dus ja. Nou, en wij gaan de sluis in. En ik had lekkere... Ik had hele lekkere koek gekocht. Zeebeer in Harderwijk. En die hebben we net genuttigd en die is echt heel erg lekker. Rina zei het ook al. En nou, vandaag weer gewoon een enjoy life dus. Sluisje in. Ik ga de vennis ophangen, hoorde ik net van de baas bij een stuurboord. Nou, we liggen weer in de Revensluis. We hebben niet zoveel gefilmd, want we hebben de heenweg al gefilmd. En ja, trossen vast, schroeven uit. Het was drukker in het verleden. Oké. Helemaal leuk. Ja, maak even een praatje met de sluismeester. En dan komen nog wat scheepjes achter ons. En ik weet niet of Diana het al had gezegd, maar wij gaan naar Urk. Op naar Urk. Helemaal leuk. Dan gaan we het bootje achter ons. Dan gaan we zo de sluis weer uit. Helemaal leuk. Doei. Nou, allervriendelijkste sluismeester. Even een praatje gemaakt. We gaan de sluis uit. Rondvaartboot.
sluis weer in. Mooie wachtgelegenheid eigenlijk, hè. Het is een mooi plaatje. We gaan die kant op. Zo de vendors even binnenhalen. Het snitsen. Nou, wij gaan de kant op. Nice, hè? All of my heart is yours, is yours. All of my heart is yours, is yours, is yours. I've got roots deep in Texas, back in my hometown. I've got family in Bama, see them when I drive down. Got a bike in California, I ride it by the ocean waves. I've got a scattered mind in these songs I write, with memories under distant skies all across time. But one thing is wherever you are. And now all of my heart is yours, is yours. Now all of my heart is yours, is yours. Everywhere that I've been, everywhere that I go, the scars and the laughter that's etched on my soul. You can take it apart, but all of my heart is yours. Ja, hier aan stuurboord krijgen we het IJsseloog. En wij gaan richting de Ketelbrug. Hier aan stuurboord zie je nog binnenvaart komen. Hier ook op de kaart. En wij gaan rechtdoor. Hier komt er een die denk ik iets meer diesel verbruikt als wij. Nou, we zitten op het Ketelmeer. Hier aan stuurboord het IJsseloog. En recht voor de kop. Nou, dat kan je nog niet zien met deze camera, maar daar is de Ketelbrug. In de bakbord vaart nog iemand richting waar wij vandaan komen. En ja, het is gewoon schitterend weer. Dus ja, op naar Urk. Zo, we varen hier de Ketelbrug onderdoor.
En aan de overkant heb je Urk. En dan blijft wel een beetje te deinen. En we gaan een klein stukje rechtdoor en dan de haven van Urk in. Even kijken. We zijn in Urk. Checktijd 1:15. En we gingen 9 uur de brug door in Harderwijk. Nou, Urk, we zijn er. Plekje zoeken, denk ik. Een beetje aan de zijkant even. We zijn hier al natuurlijk een aantal jaar geleden geweest met vorige Enjoy Life. En we dachten nou, even een stuk varen en toch maar Urk aan doen. Ja, vuurtoren over de vlag. Als het goed is hier het strand. Het IJsselmeer. Een bakboord. En hier hebben we het restaurant. Het terras is open. De Zuiderzee rondvaartboot. We gaan even een plekje zoeken, denk ik. Alleen even kijken, want Erik zei dat alles via de website ging. En ik zei toen, we kijken wel. Gaan we ook even kijken waar we gaan liggen. Hè? Nou. De havenmeester daar in zijn bootje. Een havenmeester. Nou, eens even kijken of er een plek is voor ons, toch? Het zal best wel een plekje zijn. Waarom? Dus dat. Even achter Erik langs, zo. Goed. Zijn uitzicht. Nou, de havenmeester. We gaan eens even kijken. Even buiten kijken. Kijk, hierachter is leuk het strand. Vuurtoren. Een restaurant. Nou, hier is de haven. Nou, zal het wel ergens een plekje zijn of niet? Dicht genoeg. Strandtent, paviljoen. En daarachter zie je het strand. Nou, wat mooi. Even kijken of de baas er is. En jij zag een havenmeester. Tenminste, Erik zag een havenmeester. Jij zag een havenmeester? Ja, hier naast je. In het bootje? Even kijken. Ah, is de havenmeester. Dag havenmeester. Goedemiddag. Het heeft u een mooie boot. Is er nog een plekje voor ons? Oh, kijk, jullie kunnen daar plaatsnemen. Oh, hier, oh, dat is mooi. Prima. kijk aan. Ja, vind ik een mooi plekje. Nou, dan kunnen jullie daar neerleggen, dan is dat ook weer op. Nou, helemaal geregeld. Ja, Erik zegt, alles gaat via de website. Zo nou, er zal best een plekje zijn. Ja, daarom. En het is gelukt. Kijk aan. Het is ook wat rustiger nou, dus... Helemaal mooi. Nou, dan gaan we hem hier aanmeren. Nou, kijk aan. Nou, Jullie waren net mooi op tijd. ja toch? Ja. Dat dachten wij.
Nou, we gaan elkaar zien. Ja, zo is het. Dankjewel. Nou, mooi. Nou, dat is mooi. We hebben wel een heel mooi plekje. Ja, wat jij... Hé, dat is een mooi plekje. Kijk eens, gewoon op de kop. Bij de vuurtoren, het terras. Nou, eigenlijk heel leuk. En de havenmeester zei, we zijn op tijd. Nou, fijn om te horen dat ik ook eens op tijd ben. Nou. Je bent nooit op tijd, jij. Nee, ik heb altijd mijn kwartiertje te laat. Maar we zijn nu gewoon op tijd. We gaan naar Almere. We liggen in Urk. Mooie plaats. We hebben hier stroom, water, alles bij de hand. En we liggen in de havenmonding. We kunnen er zo afstappen. En aan de andere kant heb je het strand. Helemaal mooi. Je kan hier zo opstappen. Ja, dat is wel een beetje zand, maar misschien even een kleedje buiten leggen. Wat zei jij nou, Klaas? Nou, dit was altijd al een droom dat ik op dit schip even kon kijken. Nou, Kijk. en wij vinden dat echt ontzettend leuk. Dus ik denk, ik stuur direct een bericht Ja, dat we er zijn. ja Want dit is zeker. geheel onverwachts. Ja, Dus zeker. denk ik, stuur een bericht en dan... en wat heb jij van moois? Ik heb even een bloemetje voor jullie gekocht. Ah, wat Dat is leuk. super lief. Zeker. Oh, dat vind ik wel heel Ja. lief. Nou, die zetten we neer. Die krijgen een mooi plekje. Kijk eens wat leuk. Nou, helemaal leuk. Ja, want jouw vrouw stuurde me nog een berichtje. Ja, Want die had contact, dus één moment. Want ik had wat van jouw vrouw beloofd. Dat ga ik ook direct doen. Ja, ik was Mijn vrouw zegt, ik wil graag ergens een handtekening op van jullie. oh ja, kijk er eens aan. Hartstikke leuk. En dat heb ik dan hierop gezet. En dan kan je Oh, een warm of koud drankje in doen, Ja. een blikje. zeker, hartstikke leuk. Ja, toch? Ja. Dus nou, welkom. Wil je wat drinken? Doe maar een kopje koffie. Oh. Daar houd ik van, dan Koffie. doe ik met je mee. Ja. Helemaal leuk, Klaas. Ja. Oh, ik heb nog één vraag. Hoe heet je vrouw? Dirkine. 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 Nou, de groeten Dirkine en de handtekening zoals beloofd Ja. is onderweg. En super leuk dat Klaas er is en jammer dat jij er niet kan zijn. Heel erg bedankt voor het plantje. En wij gaan nu aan de koffie. En de volgende keer neem je vrouw mee. Volgende keer neem ik mijn vrouw mee. Helemaal zeker. goed. Oké, ik ga koffie maken. Ja. Wat heb jij in de koffie? Melk en suiker. Gaan Lekker we. duur. En ik was even aan het dronen. Jij bent even van dronen. Ga ik ik, even koffie. Ga lekker zitten. Ik zal die beelden er even achter zetten. En dan later. Nou, helemaal leuk. Ja, maak gelijk even een post. En ik heb hier allemaal enveloppen voor de nieuwe vlaggetjes. Voor allemaal mensen. Ja. Ik heb even de codes erop Oh, geschreven. super. En dat is wel aardig. Ja, Want Klaas gaat ze op de bus. Klaas, dus mocht je deze ontvangen, Klaas die doet ze op de bus. Komt helemaal goed. Ja? Helemaal mooi. Oh, ben je op de fiets? Nee, ik ben met de auto. Oh, nou helemaal mooi. Nou, misschien komt Klaas, die is hier beter bekend als wij. En, Maar je moet ze wel beloven vandaag op de bus, Ja, hè? vandaag gaan ze op de bus. Helemaal goed. Nou, dus degene Echt die vlaggetjes supertof. heeft besteld. En dan wil je nog meer vlaggetjes bestellen. Dan kan je ze bij Diana op de website bestellen. ja. www.enjoylife.eu. Nou, Ja. we gaan lopen. We gaan nog even een bakje doen met Klaas. Ja. En dan gaan we op Urk kijken. Ja. Later eens. Nou, hier ligt de boot. En hier is het strand. Het strand van Urk. Hierboven denk ik een restaurant of zo. Maar hier kun je naar het strand. Nou, als je hier kinderen bij hebt, kunnen ze hier lekker naar het strand. Ja, maar daar hoef je geen kind voor te zijn hoor. Nee? Ja,
Zo altijd blij van het strand. Nou hè? Ah. Mooi water. Hè? Allemaal schelpjes. Echt leuk. Het is echt mooi strand. Nou, hier een beetje de haven van de bovenkant. Hier een kaart van het oude dorp Urk. Nou, even kijken. Hier nog een paar vissersboten uit Urk. De Uk 61, Uk 46. En daarachter de Uk 114. De Uk. Allemaal Uks. Ja. Die worden nog steeds gebruikt. En hier hangen visnetten. En daar heb je nog een werf. Die werf doet het ook nog. Er staat ook een schip op. Ja. Oh, mooi. Ja toch? Mooi hier hè? Ja. En we hebben mooi weer. Nou, we zijn bij de vuurtoren. We zijn even naar het puntje gelopen. En de vuurtoren werkt ook nog. En daar een stukje verderop. Ja, dan zie je een steen in het water. Dit is wel een vette foto. Daar zie je een steen in het water. Oh ja, klopt. En die steen, die heeft een verhaal. Dus als jij het nou weet, wat dat verhaal is van die steen, zet het even in de comments. Want wij weten het. Dus dit is onze Ja. vraag van deze Ik weet niet of je hem kan video. zien op de camera, en anders plak ik hem er wel even op. Een steen. Diane zegt net, de vuurtoren is Ja, of geopend. jij dat wil, hè? Ja, ik heb niet zo'n behoefte, zeg Nou, maar. dan ga ik ook die kant op. Ik heb niet zo'n behoefte om al die trappetjes te lopen. Niet dat ik lui ben hoor, maar ik heb wel genoeg gevaren vandaag. Maar even een stukje Urkie lopen. Op Urkie lopen. Dit is daar een steen. Nou, hier nog een bootje. Geinig. Nou, Ga jij ietsje daar staan, dan ziet die mevrouw. nou, weet je wat dit betekent? Geen idee. Zet het even in de comments. Staat er niet bij. Staat er wel bij. Nou, hier een van de kerken van Urk. Hier achter de begraafplaats, maar die heb ik maar niet gefilmd. Nou, dit monument is ter nagedachtenis van de verdronken vissers. En eigenlijk alle vissersfamilies die staan hierop. Het begint bij 1717. Hier. Tot. En dan loopt het op tot daar. Dus alles staat hierop. Er staat ook op hoe oud ze waren en op welk schip ze zaten. 25 jaar achter, allemaal jong eigenlijk. Ja. Ook hele families. De laatste was in 2019. De Urk 165. Ja, deze mensen zijn allemaal verdronken. Dat is aardig wat. Een hele muur. Ja, dat zijn allemaal omgekomen collega's op schepen. Hè? Nou, dat waren de zeevissers, hè. Ja. Elke keer voeren ze uit en dan maar afwachten als ze terugkwamen. Ja, Nou, inderdaad. je ziet dus dat er genoeg niet terugkwamen. Ook alle leeftijden. Ja, maar soms hele families heb ik gezien. Ja. Ja, en ik zie ook een familienaam. En die zijn hier ook nog steeds woonachtig van ja. mijn moeders kant. Oké. Dus posten. Post. Dus dat zou Ja. familie kunnen zijn. Maar in ieder geval het is wel triest en een mooi monument. Ja. En ook nog recent, hè, want ze bouwen door. Ja, tot 2019. hè. Ja. Dus 41 en 27 jaar. Ja. Ja. Nou ja, maar even een moment om er dan bij stil te staan. En mooi dat dit er is. Want ja. Nee, inderdaad.
Maar ze zijn nog niet vergeten, want ik zag ook bij eentje bloemen leggen. Ja. En, Klopt. Nou ja. Nou, even moment bij het monument, Ja. toch? Even een minuutje stilte. Een moment bij het monument. Ja. Doei. Nou, we lopen even door de straatjes, maar het zijn allemaal een beetje aparte huisjes. Hier ook allemaal bootjes in de raamkozijn. Winkeltjes. Allemaal een beetje in stijl. Nou, hier nog een scheepswerf. Nog één. Die is nog in gebruik. Er staan 3 schepen op. En waar liggen daar? Aan het einde. Bewust werken. Ja? Ik denk een beetje pleziervaart, werkvaart, zeilboten. Oh, dat ja. het een beetje moet pretenderen wat Ja, maar dit is een in de vis. haven welkom is. Ja. En hier zeilboot. Nou. We lopen hier over de boulevard. Nou, in het dolfinarium geen orka. En hier staat er gewoon één op de kant. Alleen ja, hij beweegt niet. Nou, we zitten op Urk. Hè? Dan moeten we toch even vis eten. Ja. En dat doen we mee. Met Baarsen. Baarsen. Ja. En Diana had erover een hele mooie Muurschilderen. Ja, moet kijken hoe gaaf. mooie muurschilderingen. Nou, echt wel een vis. Ja. Urker tekening, ja. Hele gave zaak. Ik ben benieuwd of het vlees en, of tenminste de vis ook zo smaakt. Nou, dat denk ik wel hoor. Dat is wel, ik heb net in de vitrine gekeken en het ziet er allemaal goed uit. Mooi. We gaan het zien. Hier staat het. Baarsen vis. Specialiteiten. Nou, we hebben onze eten niet gefilmd. Maar we hebben heerlijk gegeten. Bij, Ja, we hebben heerlijk Ja. gegeten. ja, ik weet niet hoe de winkel heet. Bij de vis. Bij hier Baarsen. Echt een aanrader. Baarsen. Ja. En Diana die gaat nu de verkeerde kant op. Zullen we hierheen gaan? Dan komen we. Langs de haven. Daar lagen we 2 jaar geleden. Nou, ik denk gelijk langs de haven lopen. Nee, het was echt lekker. Aanraden. Alader. Goed eten bij Baarsen. En nu gaan we naar de Wold wandelroute. Dan lopen we hier langs de werf. Ja, de onderkant staat in yellow green. Scheepswerf Westhaven. Ja, Westhaven. Hier word je omhoog getrokken. Ja. Staat wel hier. En die trekken we omhoog. Maar dat bij ons lukt dat niet, denk ik hoor. Nee, dat wordt een beetje moeilijk. Hier kan je de hellingen goed zien. En de oude Urker vissers. En het zonnetje gaat onder. Ja, kijk. De zonsondergang zou romantisch moeten zijn, hè? Met z'n tweeën. Nou, daar heeft Erik geen zin in. Al die romantiek. Erik wagen naar de boot. Nou ja, ik heb wel even wachten tot dat ding, tot die vuurbal in het water geleden is. Ja, Maar dat duurt nog even een uurtje. nee, we gaan lekker naar de boot. Vind ik zo onzin. Ik heb nooit de zon onder zien gaan. Ja, ja. Nou, het zonnetje gaat onder. Hè? Ja. Achter mij zie je de zon in de zee zakken. En vond je deze video nou leuk? Geef een duimpje. Abonneer. En tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken.
En bedankt voor het liken. Zo, en wij genieten nog even van de zonsondergang. Ja. En dan gaan we straks die kant op. Ja. En dan zie je daar net tussendoor ons schip. Ja. Dus nou, En we gaan Urk even... op Urk was helemaal geweldig. Doei. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then take another. Fill our lungs with the air of summer. This is our grand adventure. Eyes closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life.